Goedenavond, van harte welkom bij deze Alzheimer Café-uitzending van de maand juli. Vanavond gaan we het hebben over AI en technologie en wat kun je daarmee doen in de zorg rondom dementie. AI, we horen er van alles van tegenwoordig. Artificial intelligence, geloof ik, maar we gaan er vanavond meer over horen. Een begrip waar we veel van horen, maar wat waarschijnlijk voor heel veel mensen helemaal niet bekend is. Of misschien wel een beetje de ver van mijn bedshow. Laat bij mij maar allemaal weg, zijn computers en dergelijke. Nou, zo zit het niet. We kunnen er allemaal wat van leren en we gaan het ook waarschijnlijk allemaal gebruiken. Vanavond ga ik erover in gesprek met 2 hele fijne gastsprekers. Goedenavond, van harte welkom. Bo Visser en Rick Poet. Ja. Welkom. Bo, wil je eerst even wat over jezelf vertellen? Ja, ik ben dus Bo Visser. Ik ben verpleegkundige en daarnaast geef ik les op de Hogeschool Saxion aan verpleegkundestudenten en toegepaste psychologie. En ik heb afgelopen 2 jaar onderzoek gedaan bij Synthese over gezond ouder worden. En daarin zijn wij in het onderwerp AI en technologie gedoken. Vandaar dat we jou veel vragen kunnen stellen. Ja. Rick, vertel jij eens wat. Ik ben Rick Poet, ik ben mantelzorgondersteuner bij Synthese en maatschappelijk werker voor ouderen. En ja, eigenlijk is het ontstaan vanuit een vraag vanuit de gemeente van Synthese. Willen jullie weer wat gaan betekenen rondom de ouderen? Mm-hmm. En zo zijn we gaan samenzitten. Uiteindelijk is Bo daar vanwege een opdracht die ze had erbij gekomen. En ja, wij wilden iets apart doen wat nog niemand anders deed. En eigenlijk via kwamen we op technologie en AI. En zo is het een beetje ontstaan. Ja, nou daar gaan we vast nog meer over horen. Maar ik zei het net al in de inleiding, AI. Wat is nou AI? Want het klinkt zo spannend allemaal. Ja, AI is gewoon artificial intelligence, is kunstmatige intelligentie. Het is eigenlijk een computer die het menselijke brein nabootst. Mm-hmm. Daar komt eigenlijk op neer. Klinkt best eng. Is niet eng, toch? Is niet eng, nee. Ja, mits de informatie die wordt gegeven aan het AI-stuk goed verloopt, dan is het niet eng. Ja, en ik denk wat we nu de laatste jaren zien, is dat het ontzettend snel gaat in deze ontwikkelingen. Mm-hmm. Maar AI bestaat al in de jaren 50, is het al ontwikkeld. Ja, dus het bestaat al heel lang. Ja. Alleen nu gaat het ontzettend snel. En dat is denk ik met veel ontwikkelingen die in heel snel tempo gaan. Hoe houden we dat bij en hoe kunnen we daarmee omgaan? En weten we dan nog wel wat het betekent en wat het kan? Kun je dan een voorbeeld geven van AI, wat er eigenlijk al heel lang is, maar wat we eigenlijk helemaal niet meer in de gaten hebben, dat ook al AI is? Ik zag hier net al een aantal mensen met smartphones zitten. Mm-hmm. Daar wordt flink wat in afgeluisterd. Laatst ook wel op televisie geweest. Dus in de gesprekken die we hier voeren. En als je dan op Google gaat kijken, dan krijg je al allerlei advertenties van... we hebben het over de groenteboer gehad. En wilt u verse fruit en groenten? Dus dat bestaat al eigenlijk best wel lang. Mm-hmm. Ja, we hadden het net ook eventjes over als je met een organisatie mailt... dat je vaak mailtjes terugkrijgt van 1 persoon. Hè? Dat is dan ook gepersonaliseerd. Dat je bent niet echt aan het mailen met die ene persoon. Dat is ook een stukje AI. Of automatische antwoorden, wat je tegenwoordig vaak al ziet. Ja. Vaak wordt er gedacht dat het gaat om hele ingewikkelde technologische dingen, computers. Hoe kan AI nou worden ingezet in de ouderenzorg? En misschien wel specifiek rondom dementie. Wat is AI en wat doet het? Dat is misschien ook wel handig om te weten. Het kunt leren op basis van data en ervaringen. Het is logisch, het trekt conclusies, het kan problemen oplossen, maar het kan ook besluitvormend zijn. Dus het heeft best wel wat aspecten waardoor het gewoon echt ruim, zeg maar, zelfdenkend is. Ja goed, en waar zetten we het voor in? Denk aan ondersteuning van navigatie. Mm-hmm. Het kan straks ook emoties oppikken, gevoelens registreren en daarna handelen. Het kan bijvoorbeeld als u als mantelzorger bent, dan kan hij een link leggen dat als er iets niet goed gaat in de woning, dat u een telefoontje krijgt. De AI die pikt dat dan op, bijvoorbeeld. Dat zijn wat voorbeelden. Maar het kan ook voor, bijvoorbeeld als we het dadelijk hebben over dieren zoals de kat. Dat het een rustige sfeer kan creëren voor iemand. Voor tot rust te komen als iemand verward is of in de stress schiet. Ja.
En AI heeft ook in de basis geen emoties zoals wij dat hebben. Dus het kan ook helpen te reguleren. Mm-hmm. Ja, daar hadden we het ook over, hè? Net. Het AI in zijn algemeenheid is positief gericht, hè? Word niet boos. Een chatbot wordt niet boos, bijvoorbeeld. Nee, precies. Ja. Dat is heel fijn. Ja. Ja. Ik las, het komt hier een beetje in terug. We denken bij AI bijvoorbeeld aan wat jij zegt, navigatie of een robot in huis of dat soort dingen. Bij de HEMA hier in Venray hebben ze ook een robotje tegenwoordig, zag ik. Heel veel restaurants. Ja, in restaurants heel veel. Ja, die nemen de bestellingen op of serveren ze zelfs uit. Maar er wordt ook heel veel AI gebruikt in het onderzoek. Ja. Is dat omdat het dan sneller gaat of zo? Of omdat er meer te verzamelen is? Of hoe zit dat? Ja, deels is het wel sneller, maar ook accurater. Dus wij mensen missen wel eens wat, omdat we of vermoeid zijn of overprikkeld zijn. Mm-hmm. Dus als je het hebt over in onderzoek, bijvoorbeeld in ziekenhuizen, waar radiologen het nu al heel veel gebruiken. In heel veel ziekenhuizen keken eerst 2 radiologen naar de MRI-scan of naar een röntgenfoto. Meestal is dat nu 1 radioloog en AI. En AI ziet meer, kan meer detecteren, is daar echt specifiek op getraind. Dat is denk ik wel een van de dingen, als je AI ergens heel specifiek op traint, kan het heel goed worden. Mm-hmm. En ja, een radioloog moet van alles wat weten. En AI kun je dus bijvoorbeeld heel erg gericht trainen van kankercellen of botbreuken, om dat te trainen, om dat te herkennen. Ja. Dus. Ja. En het kan ook een preventieve werking hebben, straks ook bij Alzheimer, door bepaalde patronen te herkennen. Of bepaalde genetische eigenschappen, waardoor je van tevoren al kan zeggen van nou, die kans is bij deze persoon meer aanwezig dat er Alzheimer ontstaat dan bij deze persoon. Nou, dat zou toch fantastisch zijn. Als als we dan ook nog een genezing zouden kunnen vinden, dan zijn we een heel eind. Ja. Zijn er ook ethische vraagstukken rondom AI? Want ik hoorde jou net zeggen, we hebben bijna allemaal een smartphone tegenwoordig. Daar word je afgeluisterd. Dus zo'n telefoon pikt woorden op en krijg je advertenties die je wil. Ik hoor ook wel eens mensen zeggen, ja, maar ik moet al mijn gegevens maar afgeven. Of wordt dat dan allemaal verzameld en wat gebeurt daar dan mee? Kunnen jullie daar wat over zeggen? Er zijn wat strenge eisen in principe aan de systemen. Die mogen bepaalde privacygegevens hebben ze nodig. Soms hebben ze ook een gezichtsherkenning nodig. Maar het ligt eraan hoe het systeem is ingericht. Het moet beveiligd zijn. Je moet niet makkelijk in het systeem kunnen hacken bijvoorbeeld. En dat is ook een beetje de vraag, waarvoor is het systeem in gebruik? Als ga je uit van dat een producent zo kort mogelijk zoveel mogelijk geld wil verdienen aan een softwareprogramma, dan sluipen daar ook gevaren in. Of 2% haalde de norm maar wel. Zo moet ik zeggen. Rondom AI en dataverwerking. Dus dat is eigenlijk maar heel weinig. Dus er zijn hier echt speciaal instituten mee bezig om te kijken dat die privacy gewaarborgd wordt. Ja, dus ook dat is eigenlijk een hot item. Ja, zeker. Het is echt is het voor commerciële doeleinden, dan zijn daar echt veel minder regels voor, omdat het vrij toegankelijk is. Maar ga je het in de zorg inzetten of met inderdaad gegevens van personen, dan zijn daar hele strenge eisen aan. Waardoor sommige technologie heel snel ontwikkeld kan worden in bepaalde sectoren. En andere dat het ook wel wat langer duurt, omdat men daar heel zorgvuldig mee om wil gaan. Om te voorkomen dat allerlei gegevens op straat komen te liggen. Ja, kan me voorstellen. Want als je dingen in huis haalt, bepaalde tools, dan komt zo'n tool, wat het dan ook is, in mijn privé-situatie terecht. Hè? En als ik dan niet weet wat die allemaal opslaat of zo. Ik bedoel, voor mij is het ver van mijn bed. Hè? Ik snap dat niet. Dus ik kan me voorstellen dat dat wel zorgen baart. Maar daar zijn dus strenge eisen voor. En dat wordt ook goed gemonitord. Ja, want er zijn dingen die in Amerika bijvoorbeeld al ontwikkeld zijn. Die komen nu nog niet naar Nederland toe, omdat wij in Nederland gewoon strengere eisen hebben. En dat wordt dan eerst onderzocht van hoe gaan we hier in Nederland daarmee om? Vinden wij dit oké? Ja. Ook wel jammer, want we hadden ook heel graag wat dingetjes naar hier willen halen, maar daar wilden ze nog niet in mee. Toen wij zijn begonnen, toen hadden wij ook, we hadden een of andere tool die, dat is eigenlijk een soort grote smartphone die in de hele kamer registreert. Maar wat evengoed een beeldfunctie heeft. Er zit een televisie op, er zitten sportoefeningen op. Eigenlijk een heel palet, maar het registreert ook bepaalde dingen.
Ja, dus als je heel vaak dezelfde vraag zou stellen, dan gaat hij dat ook registreren. En dan kan hij ook een seintje afgeven van, goh, weet je stelt nu al voor de zoveelste keer deze vraag. Of dat een mantelzorger dat seintje krijgt. Ja. Dus dat heeft ook eigenlijk al meer een vroegherkenning functie zit daarin. Ja. Dus ja, wij vonden dat wel heel erg mooi, omdat best wel veel technologieën nu voor zorg ontworpen worden met een specifieke vraag. Bijvoorbeeld, het lukt niet meer om mijn medicijnen in te nemen of mijn afspraken na te komen. Maar wij waren ook een beetje breder aan het kijken voor welzijn en gericht minder eenzaamheid, dat soort aspecten. Dus daar zit je veel meer in de preventieve kant. Maar dat komt nu langzaam steeds meer op gang. Ja. En we merken ook dat softwareontwikkelaars heel erg zoekende zijn bij wie is er al mee bezig. En wij vonden eigenlijk dat het niet snel genoeg ging. Maar dan als je af en toe met een hogeschool of bepaalde personen praat, dan zijn wij al verder in wat we eigenlijk theoretisch al hebben gedaan. En onderzocht dan wat anderen nog moeten gaan opstarten. Zeg. Ja. Ik kan me ook wel voorstellen dat je als softwareontwikkelaar ook wel weer net dat ene fantastische wil maken. Maar dat willen wij ook. Ja. Dan ben je net wat anders aan het doen dan wat de rest doet. En dat is natuurlijk ook leuk. Ja, en ik denk wat je zegt, we doen iets anders. Maar wat wij vooral wilden is dat we jullie allemaal kennis laten maken met wat is er al en wat gaat er komen. Zodat je je daar goed op voor kan bereiden. En daar die keuze ook in kan maken van wil ik dit of wil ik dit niet? Of wil ik me erin verdiepen? Zo zijn we ook al best wel een paar keer met mensen in gesprek gegaan. En hebben gezegd van dit is er al. Zou u dat willen gebruiken als u ouder wordt? En zeiden ze nee, absoluut niet. Nou prima, weet je, wij zijn hier niet om dit te verkopen. Maar dan hadden we een heel mooi gesprek over, maar hoe voorkomt u dan dat u eenzaam wordt? Of wie gaat straks uw boodschappen doen? Of wie houdt u in de gaten? Dus allemaal andere vragen die eigenlijk door die technologie op gang kwamen van die mensen aan het nadenken zetten van, waar wil ik naartoe? Je zei het net al, er is van alles. Ja. Kunnen jullie wat laten zien? Ja, zeker. Ik zal deze eventjes opstarten. Dit is Robotmaatje. Robotmaatje? Ja, Robotmaatje. Robotmaatje is eigenlijk ontworpen om mensen meer in beweging te krijgen. En hij kan dus, je zult het zo zien, hij moet heel eventjes wakker worden. Dat duurt altijd, daar heb ik ook wel eens last van. Help het als ik er tegen praat? Oh. Nee, hij gaat echt. Ja. En dus hij is ontworpen om vooral te gaan bewegen. Maar ook met emoties om te gaan. Hij kan vooraf geprogrammeerd worden op een computer. Daar kun je al van alles instellen. Dus bijvoorbeeld iedere maandag wordt de container opgehaald. Dan zegt hij zondagavond, zet je even de container aan de weg. Morgen wordt die opgehaald. Je kunt ook als mantelzorg vanuit huis uit, vanaf je tablet zeggen van, wil je nu even dit tegen mijn moeder of mijn vader zeggen? En er zit ook, hij kan ook verbonden worden met ChatGPT. Dus dat is een van die AI, soort Googles. Dus je zou eigenlijk allerlei vragen kunnen stellen en daar zou die antwoord op kunnen geven. Ja. Nou hoor ik jou zeggen, Bo, de mantelzorger kan dan van thuis ook eventueel een opdracht geven. Is dat allemaal een beetje gebruiksvriendelijk? Of moet ik daarvoor kunnen programmeren? Want nee, dat is heel gebruiksvriendelijk. Dat is daarom ook een van de dingen waarom het wat langer duurt. Kijk, als je goed kan programmeren, dan kun je al heel veel zelf. Maar omdat het ook voor anderen goed toegankelijk moet zijn, duurt het soms wat langer. Het moet gebruiksvriendelijk gemaakt worden. Dus het is het scherm openen en dan zeg je van, kun je het eigenlijk zo die spraakopdracht intoetsen of inspreken en dan versturen drukken. En dan, Wauw. Maar goed, met AI verwacht je dadelijk ook dat zodra je dat doosje openmaakt, aanzet, dat je met AI gaat communiceren en eigenlijk hij begrijpt wat jij wil. Ja, dat is waar, ja. Dus dit is hoe het aan de achterkant, noem ik het eventjes, eruit ziet. Dit is allerlei dingen die al voorgeprogrammeerd zijn, die staan er al in. En 1 druk op de knop en hij gaat dansen. Nou, met z'n allen. Wat kan hij ook doen? Iets wat misschien...
Nou, ik krijg toch meteen zin om mee te doen. Ja. Maar goed, hij kan ook sporten. Hè? Ja, hij kan sporten, hij kan... Hij kan meer dan ik, zag ik net. Ja. Hij is soepeler. En hier kun je dus tekst inspreken. Je kunt dus ook zo instellen dat als je bijvoorbeeld zegt van... moeders, neem de medicijnen eens in. Heb je ze ingenomen en hij hoort niks... dan krijg je weer een signaaltje terug van... ja, er is geen reactie. En dit, waar we het net over hadden met die tablet... die in Amerika al bestaat met een camerafunctie. Deze heeft geen camerafunctie. Maar daar zie je dus al dat je ook meteen kan beeldbellen. Dat je zegt van, schakel even het beeld in. Ik wil meekijken. Die registreert bijvoorbeeld ook als iemand gevallen is. Dan kan zo'n tablet ook meteen zeggen van... ik merk dat je gevallen bent. Gaat het? Moet ik de huisarts bellen of moet ik je dochter bellen? Ja. Ik zie hier staan, het is te vroeg voor frikandellen. Ja, er zijn wat studenten bij mij die gaan dan een beetje andere dingen hiermee doen. Ja. Of wij. Of wij. Ja. Er zit er is goed nagedacht over het ontwerp volgens mij. Hè? Want Maatje heeft hele grote ogen. Wat maakt dat hij heel aaibaar, heel... Hij is ook aaibaar, want als je hem gaat aaien, dan... krijgt hij zo meteen hartjes. Dat vindt hij heel erg fijn. Als hij lang genoeg geaaid wordt. Kijk, ik vind dat zo leuk. Ja, dus deze ook met gevoelens. Je kunt tegen hem praten en zeggen van, nou ja... en daar hebben we nog wat meer voorbeelden van ik voel me vandaag zo eenzaam. En dan kun je echt een gesprekje voeren. Ja. En wat je zegt van, ja, het is een robot, daar ga ik niet tegen praten. Maar daar hebben ze ook wel echt over nagedacht. Ja. En ze worden steeds menselijker. Ja. Dus er staat er ook niet van te kijken als je over een aantal jaren gewoon letterlijk een robot daar hebt staan die eruit ziet als een mens. Maar ook daadwerkelijk huishoudelijke taken kan overnemen. Ja. En dat stuk. Ja, ik vind dat toch nog een eng idee, Rick. Ja, ik moet daar toch nog aan wennen. Maar het gaat veel sneller als je denkt. Er zijn nu al hotels waarbij je dus gewoon incheckt bij een robot. Met AI. Ook in Nederland? Dat weet ik niet. Maar ja, in Japan en China, ja. Ja, ik snap het hoor. Ik snap ook dat het goed is dat we met z'n allen daar naar kijken. Dit is er nu al. In Amerika is het nog verder. Daar zijn dus echt voor $20.000. En dan denk je, dat is veel geld. Ja, een auto koop je ook voor dat bedrag. En die kunnen je huis schoonmaken. Die gaan koffie zetten, eitje koken. Ja, kunnen allemaal... Dus we hebben straks geen wachtlijst meer voor huishoudelijke hulp. Nee. Ja. Dat is wel een goede vraag. Kan zeker. Maar dat is een beetje het probleem wat je nu in China en Japan vaker in het nieuws hoort. Is dat de technologie dan af en toe doorslaat. Of de AI... Dat ik 40 boterhammen krijg in plaats van 1. Ja, perfect is het nog zeer zeker niet. Dus het vergt nog heel veel bijsturen. Ja. Nou ja, het geeft wel aan wat er allemaal ook al kan natuurlijk. Ja, maar dat denk ik sowieso. Of we het over AI hebben of technologie. We hebben laatst gezien in Spanje, als de stroom uitvalt, wat voor een enorme gevolgen dat heeft. En dat heeft niet alleen het robotje wat uitvalt. Daar valt gewoon het hele systeem uit. Dus nu is het zo, hè, dan zie ik dat op dat filmpje net. Dan heb ik iemand naast mij die mijn huishouden doet. Wat ik heel fijn zou vinden overigens. Maar er wordt ook wel eens gefantaseerd, of daar zijn zelfs films over gemaakt. Dat bijvoorbeeld zo'n robot die mij zou moeten assisteren... de zaken gaat overnemen. Die leert steeds bij. Daar hoef ik eigenlijk niet zoveel aan te doen. Die wordt steeds slimmer. Is daar een gevaar? Is dat een reëel gevaar? Of wordt daar wat mee gedaan? Want wat als die nou denkt op een gegeven moment... Nou, Nicole, ik ga jouw boterhammen niet meer smeren. Jij mag weg, ik wil dit huis. Dat is misschien een beetje fantasie, maar... Nee, helemaal niet. Dat is ook daadwerkelijk echt wel een reëel gevaar. Mm-hmm. Dat is ook wel wat ze aangeven. En dat heeft er echt wel mee te doen van... hoe goed programmeer je de robot? Mm-hmm. En dan kom ik weer op dat stukje winstbejag. Maar ook, wat zit in die programmering? Is hij voor defensie? Is het dan goed afgebakt? Kan niemand er misbruik van maken? Ja, bijvoorbeeld, Ja, en dat zie je bijvoorbeeld in Amerika. En
hebben ze nu in 2 steden de zelfrijdende auto's toegestaan. Die maken minder ongelukken dan mensen. Maar dat is wel een hele discussie ook, hè, van wat als die een ongeluk veroorzaakt, wie is er dan verantwoordelijk? Nou ook weer, is het voor commerciële doeleinden geproduceerd of is het hier voor een zorg en is het heel erg afgebakend en kun je hier maar bepaalde dingen mee? Ja. Want dat is ook, iedereen heeft toegang, als je internet hebt, heb je toegang tot AI. Het is allemaal vrij toegankelijk. Je kunt allerlei vragen stellen en als je zelf niet kritisch bent, kan je ook afgaan op het antwoord wat hij geeft. Ja. Want als jij vraagt, geef mij 10 voordelen van roken, dan gaat hij dat geven. Ja. Of dat nou verstandig is? Dat maakt het ook lastig in het hele social media stuk. Heel veel filmpjes worden tegenwoordig met AI gemaakt. En daar kun je Mark Rutte een toespraak laten houden, maar die is helemaal AI bewerkt. Maar wij zien het verschil bijna niet. Ja, dus aan de ene kant hebben we de technologie die snel vooruit gaat en ons goed kan ondersteunen. Aan de andere kant brengt het ook wel weer risico's met zich mee, waar in ieder geval hoop ik wel heel veel mee gedaan wordt. Ja, we willen geen Terminator-achtige tafereelen zoals in die film. Of ik kan me best wel voorstellen dat het lijkt een beetje ongrijpbaar, denk ik, voor veel mensen. Hè? Ik ben ook niet thuis in techniek, dus het voelt een beetje als bijna magie van hoe kan dat ding nou zo werken. Dat als ik daar tegen praat, dat hij terugpraat. Als ik daar geen verstand van heb, dan is het tegelijkertijd ook best wel eng. Ja. Maar dat is eigenlijk ook jullie oproep. Verdiep je er nou in en bereid je erop voor, want het gaat wel komen. Ja. Als ik nou... hier hebben we 1 voorbeeldje staan. Jullie hebben nog meer voorbeelden meegenomen. Kunnen we straks nog naar kijken. Als ik nou denk, mijn ouders bijvoorbeeld, die kunnen wel zoiets gebruiken. Hoe kom ik nou aan een AI-ondersteuningstool? Ding. Ik zal even doorscreenen, dan kun je het ook lezen. Ja, nou goed, een gedeelte vind je wel op de hulpmiddelenwijzer van Vilans. Daar staan talloze hulpmiddelen die je kan kopen. Er staat bij of je ze vergoed krijgt, gedeeltelijk vanuit een zorgverzekering, ja of nee, waar je hem voor gebruikt. Of die kan er zelfs ook filteren, specifiek bijvoorbeeld op dementie. Dan geeft hij gewoon een tal opties. En soms is het een robot of technologie, soms is het ook AI wat erin zit. En dat, maar goed, ga ook naar mantelzorg.nl of dementie.nl. Overal vind je voorbeelden of links waar je ergens naartoe wordt verwezen. Ja. Want als ik hier in de regio ga kijken bij een thuiszorgwinkel, dan vind ik eigenlijk praktisch niks. Gewoon. Ja, daar hadden we het voor de uitzending even over. We zitten hier een beetje in een... Wij noemen het een vacuüm. Ik wou zeggen een gat, maar dat klinkt ook helemaal... Een vacuüm, ja. We vallen op de een of andere manier tussen verschillende regio's waar dat heel goed is geregeld. En hier nog niet, want jullie willen je daar wel hard voor maken, hè? Ja. Want, ik woon hier niet in de buurt, maar ik woon in de Achterhoek. En daar kun je dus alles proberen. Dat kun je bellen of via een website zeggen van... Goh, ik vind dat interessant, mag ik dat een weekje proberen? En je kunt het 2 straten verder ophalen. Het enige wat je dan moet doen is daarna even aangeven hoe je het vond. Dus wij zijn wel met diverse organisaties, hogescholen... het gesprek nu aan het voeren van... hier is nog een regio... daar kunnen we nog wel winst behalen. Ja, om het gewoon toegankelijker te maken... mensen meer kennis mee te laten maken... en het laagdrempeliger te maken. Ja. En ik kan me ook voorstellen... als je het dan bij een ander ziet... dan gaat het ook veel meer leven. Hè? Het is hier nog niet zo... Het leeft hier in de regio ook nog niet zo heel erg. Nee, morgen hebben we ook een gesprek met ZorgConnect. En dat is een organisatie, daar zijn 8 verschillende zorginstellingen aangesloten. En daar gaan we ook het gesprek mee voeren van... het wordt nu heel veel in de thuiszorg al ingezet en in verpleeghuizen. Maar wij willen eigenlijk het stapje daarvoor nog. Dus om zelfredzaam te blijven, om gezond te blijven. Het hoeft niet alleen als je al iets hebt of mankeert. Nee, het kan echt ondersteunen. Smartwatches helpen je om op tijd weer te gaan staan, om in beweging te komen. Dus het hoeft niet pas als het te laat is. Ja. Heel goed. Ja. Jullie zijn allebei heel passievol. Dat is fijn, dat hebben we nodig. Als ik nou...
stel ik woon in de Achterhoek, want hier is dat allemaal moeilijker, maar ik ga dan bijvoorbeeld zo'n maatje halen of een ander beestje hoor ik. Word ik daar dan op de een of andere manier ondersteund in het gebruik? Of wijst dat vanzelf hoe dat vaak werkt? Nou, er zitten meestal korte handleidingen bij die ook heel erg gebruiksvriendelijk zijn. Kijk, een maatje knikt erbij. Hij vindt het ook. Dus met ook verkorte versies. En wat we ook al eerder zeiden, van het wordt ook wel zo aangeboden dat mensen, en vooral mensen met dementie, niet hoeven na te denken van hoe werkt dit. Yeah. Dus we hebben daar een aantal voorbeelden staan. Die knoppen wijzen zich vanzelf, of het zijn dingen die ze van vroeger herkennen, omdat het vroeger ook al zo was. Dus dat... Ja, ik heb het nu ook van alles meegenomen. En binnen een paar minuten wist ik gewoon helemaal hoe ik het moest bedienen. Dus het wordt makkelijk ook gemaakt. Ja. En anders vraag je AI hoe je het moet doen. Nou ja, dat zei Rick net ook al. Hè? Het is vaak ook zo dat je er tegen kunt praten en dat hij zelf al aangeeft wat er moet gebeuren bijvoorbeeld. Even iets heel anders, want het is een beetje een hot item, is in het nieuws geweest. Ook AI, niet zozeer met dementie, maar het ging over... we kunnen heel veel opzoeken op AI. Chatbots, ik kan vragen invoeren en dan komt er een heel stuk tekst uit. Wat mensen vaak vergeten is om te checken. De bronnen blijken niet altijd helemaal te kloppen, nog niet. Dat zal vast in de toekomst komen. En er worden hele proefschriften en scripties gemaakt met AI. Weet jullie of daar wat mee gebeurt? Ja, wij doen het ook. Bij ons gaan hele beleidsstukken, die gaan door ChatGPT. Ja. Of een andere versie daarvan. Ja, maar het is ook hoe zet je het in? Hè? Zet je het in om je fouten eruit te halen van spelfouten en grammatica-fouten? Nou ja, ik werk in het onderwijs. Mijn man werkt ook in het onderwijs. En wij zien het inderdaad heel veel. Gelukkig zien wij het. Want heel veel maken er dus geen goed gebruik van. Dus ze krijgen het net zo hard weer terug. Ja. En wat in onderwijsland dus weer verandert, en waar ik dus gewoon ook heel erg blij mee ben, is dat we weer gewoon zo gaan toetsen in plaats van op papier. Ja. Vertel mij maar, waar kom je vandaan, waar ga je naartoe? En hoe heb je dat gedaan? Ja. En wat heb je daarvoor gebruikt? Ja. En enerzijds geen fijne ontwikkeling, want je merkt, je loopt zeker als het zo snel gaat, een beetje achter de feiten aan. Anderzijds zorgt het ook weer voor kansen om die aan te grijpen en dingen weer te veranderen. Ja. Ik ben zelf ook studiebegeleider. Dus op dit moment kun je met een beetje goede wil kun je zien als de scriptie AI gegenereerd is. Dat kun je er nog wel uithalen. En inderdaad, het mondeling toetsen van hoe ben je ergens toegekomen en begrijp je de stof, dat komt steeds meer terug. Ik vrees wel ook daar wel hoor, voor de ontwikkelingen daarin. Maar ik begrijp dat er heel veel juristen bezig zijn met regelgeving. En het is ook de vraag van sommige dingen die wij nu studenten aanleren, moet je dat ook nog kunnen in je vak? Bijvoorbeeld, wij leren studenten artikelen opzoeken. En wij besteden dus een half jaar aan lesgeven. Hoe kun je in een bepaalde zoekmachine met haakjes en open komma's een bepaald artikel naar boven krijgen? Ja, waarom zou dan niet zo'n zoekmachine als AI kunnen zeggen van, geef mij dat artikel. Maar dan vervolgens beoordeel dat artikel dan goed. Daar zit het in. Hè? Dat geldt niet alleen voor studenten, dat geldt voor ons allemaal. Als we wat invoeren in AI, controleer dan. Denk na over wat hij zegt. En inderdaad, wat jij zei, als ik vraag om de 10 voordelen van roken, blijf wel vooral zelf ook nadenken natuurlijk. Welke toekomstige ontwikkelingen verwachten jullie nog voor AI in de dementiezorg? Goed, ik had hem al aangeklikt. Nou, hij komt al van tevoren. Zoals ik zeg, meer preventiegericht. De voorspellende modellen die kunnen gewoon steeds beter anticiperen. En er worden ook steeds persoonsgerichter. Die technologie die gaat zo snel, AI leert zo snel, dat het gewoon steeds handiger wordt
Ja, want je hebt nu bijvoorbeeld technologieën, een medicijndoosje die gaat op een bepaald tijdstip open. Maar vervolgens mist de instructie van neem het met een glas water in plaats van melk, wat bij sommige medicijnen niet mag, of bepaalde sappen. Of je moet het een half uur na het eten, voor het eten. Ja, nu is het allemaal op één tijdstip, want dat kan niet anders. Maar ja, door bijvoorbeeld de ontwikkelingen die in Amerika zijn, ziet zo'n tablet van, oh, je hebt net gegeten. En door die patroonherkenning gaat hij een half uur daarna zelf een signaal afgeven. Je hebt net gegeten, het is tijd om nu je medicijnen in te nemen. Dus dat is dat persoonsgerichte wat Rick zegt. Het kan veel individueler afgestemd worden op wat iemand nodig heeft. In plaats van de almas, we hebben dementie, dus iedereen... Nee. Nee, dat is allemaal anders. Ja. We zijn allemaal ik heb hier ook een aantal voorbeelden ingezet. Deze voorbeelden zijn allemaal gepresenteerd op de Alzheimer-beurs die wereldwijd wordt gehouden. Dus daar komen mensen ook echt met technologie en robots om de vorderingen te laten zien. En deze is... dit is dus echt ook wel, zoals we net ook zeiden, er zit echt al op een menselijke robot deze dan in elk geval is een zorgmedewerker, daar is hij op gebaseerd. Maar hij kan dus ook worden hergebruikt voor therapiesessies te geven. Dus als je als beroep psycholoog of psychiater hebt, dan heb je misschien straks ook kans dat je geen baan meer hebt. Nou, dan gaat mijn werk. Ja, dan gaat je werk. Want zij gaan gewoon... en ze geven wat... Ze zijn makkelijker inzetbaar, laagdrempeliger. Ja, en in Scandinavische landen hebben ze dus, dat noemen ze avatars. Dat lijkt een beetje op het plaatje. Dat is een scherm eigenlijk. En daar is dus een bewegend beeld van iemand. En daar hebben ze echt al therapiesessies in de psychiatrie mee. Waarin ze dus ook heel erg zijn gaan onderzoeken van... oké, maar als iemand bepaalde signalen geeft van... nou ja, ik wil dood, dan zegt die avatar ook stop. Je gaat nu naar de psychiater. Dan stopt die functie van AI. Dus dat is even om terug te komen ook op wat we hadden net. Gaan ze het overnemen? Dat is ingebouwd. Maar ja, daar is veel onderzoek naar gedaan. En dat wordt wel altijd gemonitord. Ja. Worden we als mens overbodig voor elkaar? Ja, we creëren het zelf, hè? Ik had zo gehoopt dat je heel hardgrondig nee zou zeggen. Hoe intelligent het wordt. Nou ja, maar dat is en hoe het afgebakend zit. Ja, maar wat je eerder zei, van we hebben ook een keus daarin. Hè? En wij zijn hier niet om dit te verkopen, maar om door te geven van waar staan we, waar gaan we naartoe? Ja. En wil je dit zelf of ga je weer gezellig met je buurman en buurvrouw koffie drinken? Het is bedoeld als ondersteuning, niet als vervanging. Nee. En we zeiden net al hulpmiddel, het is geen oplossing. Nee. Maar goed, je kan ermee trouwen. Hè? Ik weet niet, dat hebben jullie ongetwijfeld in het nieuws wel gehoord, dat er iemand... een relatie had met zijn AI-model en daarmee getrouwd is. Ja. Het is een hulpmiddel, geen oplossing. Nee. We kunnen het gebruiken ter ondersteuning. En we hoeven onszelf niet te vervangen. Hè. Laten we dat vooral voor ogen houden. Ik wil jullie bedanken, want de tijd zit er al op. We hadden volgens mij nog wel uren kunnen volpraten en laten zien met filmpjes en dergelijke. Rick, je hebt wat sites ook genoemd. Daar kunnen mensen ook thuis, die verschijnen vast onder een beeld. Dus die kunnen thuis ook eens kijken. Verdiep u er eens in. Kijk eens met elkaar. Wat kan er allemaal? Wat is er allemaal? Want zoals mij vanavond wel duidelijk is geworden, AI is er al en komt er alleen maar meer. En laten we met z'n allen zorgen dat we daar ons voordeel mee doen. Ik wil jullie heel erg bedanken. En voor de mensen thuis wil ik afsluiten met de mededeling. In de maand augustus hebben wij wel een Alzheimer Café op 11 augustus, ja. Maar we hebben geen uitzending die week. We zijn dan hier in het café samen in het kader van de zomer. Gewoon een gezellige ontmoeting. Kom zeker hierheen. U bent allemaal van harte welkom. Maar nogmaals, geen uitzending. In september zien wij u dan weer terug. En het thema van dan sluit aan op de Wereld Alzheimer Dag. En het thema is dan van de Wereld Alzheimer Dag is samen muziek maken. En bij ons komt dan een muziektherapeut. Ik wil jullie thuis ook vastwijzen op, ook in het kader van de Wereld Alzheimer Dag, 20 september
is er op het Schouwburgplein een mini-festival georganiseerd door Venray Dementie Vriendelijk. Ook daar is het Alzheimer Café present. En er staat allerlei kraampjes en gezelligheid rondom dementie. Dus kom allemaal vooral even langs en even kijken. Nou, dat was hij voor nu. Heel erg bedankt voor het kijken. Ik wens jullie thuis allemaal een hele mooie zomer. Geniet van de mooie dagen die er voor ons staan te wachten. En wij zien elkaar via de buis weer terug in september. Tot ziens!